Die scherp deur van ether en formaldehyde prikte. In de nieuwsgaten van de koninklijke artsen, terwijl zij in Duitse stilte het lichaam gatte slogan van de man die ooit el deseo, de begeerde, werd genoemd. Fernando VII van Spanje lag op de code marmeren tafel, in het koninklijk paleis van Madrid, en wat ze tijdens de autopsie in september 1833 ontdekten, zo een van de smerigste en meest verontrustende geheimen van de Europese koninklijke families bleven. Hun handen trilden terwijl ze documenteerden wat hun ogen weigerden te accepteren, het geslachtsorgaan van de koning vertoonde. Zulke ernstige misvormingen dat niet alleen zijn vermogen om erfgenamen te verwekken in twijfel werd getrokken, maar de hele dynastieke legitimiteit van de Spaanse Bourbons. Dr. Francisco Méndez Alvaro, lijfarts van de koning, hield de pen vast met vingers die versteend leken van de verschrikking. De woorden die hij in het officiële rapport moest schrijven, droegen het gewicht van het omverwerpen van imperiums. Aan zijn zijde observeerde chirurg José Ribas y Dorita in absolute stilte, wetende dat beiden zojuist de hoeders waren geworden van een geheim dat Europa in brand zou kunnen steken. Het medische rapport, onmiddellijk verzegeld en bewaard in de meest geheime archieven van het koninklijk huis, beschreef aangeboren afwijkingen die het praktisch onmogelijk maakten dat Fernando VII de biologische vader was van Isabella d'Este, het driejarige meisje dat zojuist de Spaanse troon had geërfd. Maar hoe zijn wij bij dit macabere moment aangekomen, waar de dood waarheden onthulde die het leven had verborgen onder lagen van protocol, leugens en politiek toneelspel? Om de ware verschrikking van deze ontdekking te begrijpen, moeten we terug in de tijd gaan, en Fernando observeren, toen hij nog de prins van Asturië was, wandelend door de gouden hangen van het koninklijk paleis van Aranjuez in 1807, op zijn 23ste en met een dorst naar macht, die zijn ziel al begon te corrumperen. Fernando werd geboren in 1770 in een Spanje dat zichzelf nog steeds beschouwde als een wereldmacht, maar dat al de eerste scheuren van verval vertoonde. Zijn vader Carlos IV was een zwakke en beïnvloedbare man, volledig in de macht van zijn vrouw, Maria Luisa van Parma, en de koninklijke favoriet Manuel Godoy, een man van eenvoudige afkomst, die de hoogten van de macht had bereikt, via methoden die de hovelingen in donkere gangen fluisterden. Vanaf zijn jeugd had Fernando Godoy leren haten met een intensiteit die de pathologie naderde. In de brieven die hij stiekem schreef aan de Franse ambassadeur in Madrid, liet de jonge prins een duistere, berekenende en diepgewortelde wrok doorschijnen. Mijn vader is een idioot die wordt gemanipuleerd door zijn overspelige vrouw, en die schurk Godoy, schreef Fernando in een brief die in 1807 werd onderschept door de geheime dienst van Carlos V. Wanneer ik koning ben, zal ik Godoy laten betalen voor elke vernedering die mijn familie heeft geleden. Deze woorden, ontdekt tijdens de beroemde samenzwering van het Escorial, onthulden niet alleen het verraderlijke karakter van de prins, maar brachten ook een dynastieke crisis teweeg die Spanje op een presenteerblaadje aan Napoleon Bonaparte zou aanbieden. De Franse keizer observeerde vanuit Parijs de bewegingen van de Spaanse koninklijke familie, zoals een roofdier zijn prooi bestudeert. Napoleon had begrepen dat Fernando zowel ambitieus als naïef was, een perfecte combinatie voor zijn plannen om de Iberische schiereiland te veroveren. Toen Carlos IV in maart 1870 Perry van Aranjuez gedwongen werd af te treden ten gunste van zijn zoon, geloofde Fernando dat hij eindelijk zijn machtsdromen had bereikt. 19 dagen lang was hij Fernando VII, koning van Spanje. 19 dagen van glorie, die zich zouden transformeren in 6 jaar absolute vernedering. De val van Napoleon sloeg dicht in Bayonne, een Franse stad vlakbij de Spaanse grens, waar Fernando was geroepen onder het mom van onderhandelingen met de keizer. De jonge koning arriveerde in april 1878 in de stad, vergezeld door een kleine groep edelen, die leken op lammeren, die naar het slachthuis liepen.
Napoleon ontving hem in een paleis dat meer op een houten gevangenis leek, waar elke diplomatieke glimlach de draad van de politieke guillotine verborg. Majesteit, zei Napoleon, met die stem die overwinningen in Austerlitz en Jena had gecommandeerd. Spanje heeft een sterke regering nodig, die de uitdagingen van de 19e eeuw aan kan. Uw persoon zo jong en onervaren, zou veel beter gediend zijn door te observeren hoe een moderne regering moet worden geleid. De woorden viel op Fernando als druppels zuur die langzaam zijn illusies van grootsheid corrumpeerden. Binnen enkele weken werd de koning gedwongen af te treden ten gunste van José Bonaparte, Napoleons broer, en een houden ballingschap te accepteren in het kasteel van Valencia in Frankrijk. Valencia werd voor Fernando VII wat Sint Helena zou worden voor Napoleon, een gevangenis vermomd als paleis, waar machtstromen geleidelijk veranderden in nachtmerries van machteloosheid. Gedurende 6 eindeloze jaren, van 1870 tot 1840, leefde Fernando een spookachtig bestaan, gehouden als een menselijke trofee door de Fransen, terwijl Spanje bloedde in een onafhankelijkheidsoorlog, waaraan hij zelfs niet deelnam. De rapporten van de Franse spionnen die hem in Valencia in de gaten hielden, schilderen het portret van een man die vroegtijdig verouderde, verteerd door een machteloze woede, die zich manifesteerde in woedeaanvallen gevolgd door perioden van diepe apathie. De koninklijke gevangene vertoont tekenen van diepe melancholie, schreef de graaf van La Forest, verantwoordelijk voor zijn bewaring, in een rapport uit 18. Hij brengt uren door met het staren in het niets door de ramen, mompelend vloeken tegen Godoy en tegen zijn eigen lot. Zijn fysieke verschijning is aanzienlijk verslechterd, een gezwollen gezicht, ingevallen ogen en een zenuwachtig trillen in zijn handen, dat erger wordt wanneer we gebeurtenissen in Spanje noemen. Dit trillen in zijn handen, aanvankelijk toegeschreven aan nervositeit, zou later door artsen worden geïdentificeerd als een van de eerste symptomen van de ziekten die hem tot de dood zouden verteren. Terwijl Fernando in Valencia wegkwijnde, vocht Spanje een van de bloedigste oorlogen uit in zijn geschiedenis. Het Spaanse volk, in de steek gelaten door zijn rechtmatige koning, stond op in een heroïsch en brutaal verzet tegen de Franse indringers. Hele steden werden uitgemoord, families uiteengereten, maar de Spanjaarden bleven vechten met een felheid die heel Europa verbaasde. Ironisch genoeg, hoe meer het volk leed in naam van Fernando VII, hoe meer de figuur van de gewenste koning groeide in het collectieve geheugen. Hij was een symbool geworden, een levende martelaar, een messiaskoning, die op een dag zou terugkeren om zijn volk te bevrijden. Deze mythevorming was diep ironisch, gezien het feit dat Fernando in Valencia een steeds somberdere en autoritairder persoonlijkheid vertoonde. De weinige Spaanse edellieden, die hem in ballingschap vergezelden, waren getuigen van angstaanjagende woede-uitbarstingen, gevolgd door perioden van bijna katatonische isolatie. De hertog van San Carlos, een van de weinigen die gedurende de hele periode loyaal bleef, schreef in zijn memoires: Zijne majesteit leek bewoond te worden door 2 verschillende mannen. Overdag was hij hoffelijk en bedachtzaam, maar 's nachts, als hij dacht alleen te zijn, hoorde ik hem vloeken tegen allen die hij als zijn vijanden beschouwde. De lijst was lang en omvatte vrijwel alle belangrijke mannen van Spanje. De terugkeer van Fernando VII op de Spaanse troon in 1840, na de val van Napoleon, had het moment van zijn persoonlijke en politieke verlossing moeten zijn. De koning die in maart van dat jaar naar Madrid terugkeerde, werd begroet door uitzinnige menigten die in hem de personificatie van het nationale verzet zagen. Maar de man die uit de koninklijke koets stapte bij de Puerta de Alcalá, was een verwrongen en verharde versie van de jonge prins, die 6 jaar eerder was vertrokken. Zijn ogen die voorheen schitterden van ambitie,
weerspiegelden nu en berekenende kilheid waardoor de hovelingen hun blik neerlieten wanneer ze zijn blik krijsten. De eerste daden van Ferdinand VII als herstelde koning onthulden de diepgaande transformatie die de ballingschap in zijn persoonlijkheid had teweeggebracht. In plaats van de nationale verzoening die velen verwachten, startte hij een van de meest brutale politieke vervolgingen uit de moderne Spaanse geschiedenis. Duizenden liberalen die tegen de Fransen hadden gevochten, werden gevangen gezet, gemarteld of geëxecuteerd, simpelweg omdat ze een grondwet hadden gesteund die de absolute macht van de koning beperkte. Fernando zelf superviseerde persoonlijk veel van deze processen en toonde een nauwgezette vreedheid die zelfs zijn meest fervente aanhangers choqueerde. Op dit punt moet u de ware omvang van wat we hier onthullen begrijpen. Het verhaal van Fernando VII gaat niet alleen over een wrede koning, het gaat erom hoe absolute macht een menselijke ziel volledig kan corromperen en persoonlijke trauma's kan omzetten in staatsbeleid. Als u deze verborgen waarheden uit de Europese geschiedenis voor het eerst ontdekt, moet u zich nu abonneren op ons kanaal en het belletje voor meldingen activeren. Want wat we vervolgens zullen onthullen over het intieme leven en de medische geheimen van deze koning, zal uw perceptie van hoe de officiële geschiedenis de meest verontrustende waarheden verbergt, volledig veranderen. Abonneer u nu, want content zoals deze die historische nauwkeurigheid combineert met boeiende verhalen, is zeldzaam en u mag geen aflevering van deze serie over de duistere geheimen van het Europese koningshuis missen. Het huwelijksleven van Fernando VII werd op zichzelf een tragedie waardig van Shakespeare, maar met nog sinister contouren. Zijn eerste huwelijk met Maria Antonia van Naples in 1802 duurde slechts 6 jaar en werd gekenmerkt door een emotionele kilte die de hovelingen toeschreven aan de verschillen in temperament tussen de echtgenoten. De waarheid, zoals we later zouden ontdekken, was veel complexer en verontrustender. Maria Antonia stierf in 1806, officieel aan tuberculose, maar geruchten die in de Madrilense salons werden gefluisterd, suggereerden dat de koningin niet alleen aan ziekte, maar ook aan een diepe huwelijkse melancholie was weggekweten. De graven van Chinchon, hofdame van de koningin, liet een dagboek nadat meer dan een eeuw verborgen bleef. Daarin beschreef ze scènes die we vandaag de dag zouden herkennen als tekenen van een diep dysfunctioneel huwelijk. Hare Majesteit de Koningin brengt dagenlang door in haar vertrekken en weigert zelfs haar meest intieme dames te ontvangen. Wanneer zijn Majesteit de Koning haar bezoekt, horen we vaak geschreeuwen, daarna een krachtige stilte die urenlang duurt. De koningin verscheen gisteren met sporen op haar nek, die ze probeerde te verbergen met een hoge sjaal, maar haar ogen toonden een angst die geen enkele make-up kon verbergen. Het tweede huwelijk van Fernando met Isabella van Braganza in 1816 volgde een nog verontrustender patroon. Isabella was een Portugese prinses die bekend stond om haar vriendelijkheid en intelligentie, eigenschappen die aanvankelijk een heilzaam effect leken te hebben op het temperament van de koning. Bijna 2 jaar lang ademde het Madrilense hof een lichtere lucht, met feesten en ceremonies die niet meer waren gezien, sinds voor de Franse invasie. Maar deze politieke en persoonlijke huwelijksrace begon te wankelen, toen duidelijk werd dat de koningin geen erfgenaam kon voortbrengen. De hofartsen werden opgeroepen om het koninklijke paar discreet te onderzoeken, maar hun conclusies bleven verzegeld in de meest geheime archieven van het paleis. Wat we weten komt van fragmenten van correspondentie, die werden onderschept door de inlichtingendiensten van andere Europese mogendheden, met name Frankrijk en Oostenrijk, die spionnen in het Spaanse hof hadden geïnfiltreerd. De Oostenrijkse ambassadeur, graaf Brunetti, schreef aan prins Metternich in IT. De huwelijkelijke moeilijkheden van hun katholieke majesteiten nemen verontrustende proporties aan voor de dynastieke stabiliteit. Betrouwbare bronnen aan het hof suggereren dat het probleem niet bij de koningin ligt, maar bij omstandigheden van zo delicaat aard
dat ik ze niet eens in officiële correspondentie durf te noemen. Was Isabel van Braganza stierf in 1806 officieel aan kraamvrouwenkoorts. Na een miskraam, maar de omstandigheden rond haar dood voeden duistere speculaties die Fernando de rest van zijn leven zouden achtervolgen. De koninklijke autopsie, uitgevoerd door de leefarts van het koninklijk huis, Bartolomé Piñera y Silas, vond plaats in het diepste geheim, met slechts 3 aanwezigen naast de arts zelf. Het officiële rapport vermeldde slechts complicaties ten gevolge van een mislukte zwangerschap, maar een niet-officiële versie van het document, ontdekt in de archieven van de Apostolische Nunciatur in Madrid in de 20e eeuw, bevatte details die wezen op verwondingen die onverenigbaar waren met natuurlijke oorzaken. Het derde huwelijk van de koning, met Maria Josepha Amalia van Saxen in duurde slechts 2 jaar en werd gekenmerkt door een sfeer van terreur die zich over het hele koninklijk paleis verspreidde. Maria Josepha was een Duitse prinses, opgevoed met de waarden van de verlichting, volkomen onvoorbereid op de broedrealiteit van het Spaanse hof onder Ferdinand VII. Haar brieven aan haar familie in Saxen, onderschept door de koninklijke geheime politie, schilderen een angstaanjagend portret van haar huwelijksleven met de Spaanse koning. Lieve mama, schreef de koningin in juni 1827. Ik kan niet blijven beschrijven welke verschrikkingen ik dagelijks in dit paleis meemaak. Mijn echtgenoot is niet de man die jullie hebben leren kennen tijdens de huwelijksonderhandelingen. Hij is bezeten door demonen die zich vooral 's nachts manifesteren. Ik slaap met mijn hofdame op de kamer, want ik ben bang om alleen met hem te zijn na zo'n zondergang. Gisteren, tijdens een van zijn woedeaanvallen, vernielde hij al het mobiliair in zijn privévertrekken. De bedienden fluisteren over andere koninginnen die zulke beproevingen niet konden verdragen. De dood van Maria Josepha in 1827, opnieuw officieel toegeschreven aan gezondheidsproblemen, markeerde een keerpunt in de publieke perceptie van Fernando VII. 3 koninginnen die onder verdachte omstandigheden stierven, begonnen geruchten te woeden die zelfs de strengste koninklijke censuur niet volledig konden onderdrukken. In de tavernes van Madrid, op de markten van Sevilla, in de salons van Barcelona, begon het volk te fluisteren dat de koning vervloekt was, dat zijn handen het merkteken van de dood droegen voor elke vrouw die hem naderde. Tegen deze achtergrond van groeiende verdenkingen en dynastieke instabiliteit besloot Fernando zijn 4e en laatste huwelijk aan te gaan. Met Maria Cristina van Bourbon II Siciliën in 1806. Deze juni was niet alleen een persoonlijke aangelegenheid, maar een absolute politieke noodzaak. Op 45-jarige leeftijd had Fernando nog steeds geen wettige erfgenaam en de kwestie van de troonopvolging begon de hofhouding en het land gevaarlijk te verdelen. Maria Cristina, slechts 23 jaar oud, was een Napolitaanse prinses bekend om haar schoonheid en belangrijker nog, om haar schijnbare vruchtbaarheid, aangezien al haar zusters zonder problemen kinderen hadden gebaard. Het huwelijk werd gevierd met een pracht en praal die men in Madrid al tientallen jaren niet had gezien, alsof Fernando de pracht van de ceremonies wilde gebruiken om de sinistere geruchten die hem achtervolgden te overstemmen. Maar degenen die de koning tijdens de festiviteiten observeerden, merkten alarmerende fysieke veranderingen in zijn uiterlijk op. De Franse ambassadeur, hertog van Moutclar, beschreef hem in een depêche naar Parijs. Zijn katholieke majesteit vertoont duidelijke tekenen van fysieke achteruitgang. Zijn gezicht, ooit rond en rooskleurig, vertoont nu een lijkenbleke kleur. Zijn handen trillen constant en tijdens de huwelijksceremonie merkte ik op dat hij zich verschillende keren discreet aan het altaar moest vasthouden. Nog verontrustender is zijn blik, die een koortsige, bijna waanzinnige kwaliteit heeft gekregen, die ongemak veroorzaakt bij allen die proberen oogcontact met hem te maken. De eerste maanden van het huwelijk met Maria Cristina leken een tijdelijke verjonging bij de koning te brengen. De jonge koningin bleek in staat om met de wispelturige buien van haar man om te gaan
en ontwikkelde subtiele strategieën om hem te kalmeren tijdens zijn woedeaanvallen. Maar het was in deze periode dat de eerste gedetailleerde verslagen over de intieme fysieke eigenaardigheden van Ferdinand VII opdoken, verslagen die pas tientallen jaren later hun volledige betekenis zouden krijgen toen de medische documenten aan het licht kwamen. Vertrouwelingen van Maria Christina liet in haar persoonlijke memoires aanwijzingen achter over ontdekkingen die de koningin kort na het huwelijk had gedaan. Hare Majesteit vertrouwde mij in een moment van extreme angst, totdat haar huwelijk moeilijkheden ondervond van zo'n intieme en delicaat aard, dat ik het niet eens durf op te schrijven. Ze vermeldde alleen dat bepaalde fysieke beperkingen van zijn majesteit de koning de tragedies die zijn eerdere huwelijken hadden omringd, zouden kunnen verklaren. Toen ik vroeg of ik de lijfartsen moest raadplegen, werd de koningin bleek en smeekte me om het onderwerp nooit meer te noemen. De geboorte van infanta Isabella in oktober 18 werd in heel Spanje begroet als een goddelijk wonder en bewijs dat God de dynastie eindelijk met een erfgenaam had gezegend. Maar in de meest intieme kringen van het hof werd de vreugde getemperd door verontrustende geruchten over de omstandigheden van de conceptie. Verschillende hovelingen merkten op dat de koning in de maanden voorafgaand aan de zwangerschap van Maria Christina lange tijd afwezig was van het hof, zogenaamd op jacht, maar in werkelijkheid verborgen op landelijke eigendommen, waar hij geheime medische behandelingen onderging. Dr. Vicente Pau, de persoonlijke arts van Fernando tijdens deze periode, werd slechts 3 maanden na de geboorte van Isabella onder mysterieuze omstandigheden dood aangetroffen. Zijn lichaam werd in de rivier Manzanares gevonden, met tekenen van geweld, maar de zaak werd op koninklijk bevel snel geclasseerd. Onder zijn persoonlijke papieren, die onmiddellijk door de koninklijke garde in beslag werden genomen, bevonden zich naar verluidt notities over experimentele behandelingen die aan de koning waren toegediend, met preparaten op basis van kwik en arsine, die destijds werden beschouwd als stimulerend voor dysfuncties van de mannelijke viriliteit. De tweede zwangerschap van Maria Christina, die resulteerde in de geboorte van infanta Luisa Fernanda in januari 19 is vooralsnog omstreden. Tijdens deze periode vertoonde Fernando duidelijke tekenen van een ernstige ziekte, dramatisch gewichtsverlies, epileptische aanvallen en een tremor die zo ernstig was geworden dat hij nauwelijks officiële documenten kon ondertekenen. Verschillende Europese artsen werden heimelijk naar het paleis geroepen, maar hun meningen bleven verdeeld tussen degenen die epilepsie, gevorderde syfilie of chronische vergiftiging door zware metallen diagnoseerden. De prins en de donkere geheimen van het Spaanse hof. Kantoor Prins Clement Wayne Clemens van Metternich, Oost-Henrikse kanselier, en in van de meest invloedrijke mannen van de Enrique C. Wayne Enrique C. Het rapport beschrijft de situatie rondom de Spaanse koning in alarmerende termen. De gezondheid van Fernando VII is zodanig verslechterd dat zijn dood door alle behandelende artsen als onafwendbaar wordt beschouwd. Nog zorgwekkender zijn de groeiende twijfels over de legitimiteit van zijn dochters. Betrouwbare bronnen suggereren dat de koning fysiek niet in staat zou zijn om kinderen te verwekken en dat de zwangerschappen van de koningin het resultaat zouden kunnen zijn van alternatieve regelingen. Mochten deze geruchten bevestigd worden, dan zal Europa geconfronteerd worden met een opvolkingscrisis die de hele Iberische schiereiland in brand kan steken. Koninklijk Palace Madrid 10. Tijdens zijn laatste levensmaanden verandert Fernando VI in een werkelijk gekwelde figuur. Officiële portretten uit die tijd tonen een te vroeg verouderd man, met diepe ogen en een uitdrukking die wisselt tussen woede en wanhoop. Maar het waren zijn nachtelijke gedragingen die de bewoners van het paleis het meest alarmeerden.
Verschillende getuigen verklaarden dat de koning nachtenlang door de koninklijke hangen zwierf, onverstaanbare monologen mompelend waarin gebeden, godslasteringen en dreigementen tegen decennia geleden overleden vijanden door elkaar liepen. De markies van Miraflores, minister van het koninklijk huis, beschrijft in zijn memoires een bijzonder verontrustende scène die hij in augustus 1810, enkele weken voor de dood van de koning meemaakte. Ik trof zijn majesteit aan in de koninklijke bibliotheek om 3 uur 's nachts, volledig naakt, terwijl hij stapels documenten in de open haard probeerde te verbranden. Toen ik naderbij kwam, draaide hij zich om met ogen die demonen leken te zien. Zij mogen het niet weten, herhaalde hij onophoudelijk, zij mogen niet weten wie ik werkelijk ben. Het kostte me bijna een uur om hem over te halen, een kamerjas aan te trekken en terug te keren naar zijn vertrekken. De volgende dag herinnerde hij zich niets meer. Unink. Koninklijk Palace Madrid. De dood van Fernando de September 1810. De dood van Fernando de September 1810 werd officieel toegeschreven aan een plotselinge beroerte, maar de werkelijke omstandigheden van zijn laatste dagen suggereren een veel complexere en verontrustende agonie. Gedurende zijn laatste week wisselde de koning tussen periodes van angstaanjagende helderheid, waarin hij gedetailleerde instructies dicteerde over hoe bepaalde medische documenten moesten worden vernietigd, en momenten van delirium, waarin hij misdaden bekende die niemand kon identificeren. Broeder Antonio van Cadiz, koninklijke biechtvader die naast de koning bleef tijdens zijn laatste momenten, liet een verslag nadat meer dan een eeuw verzegeld bleef in de Vaticaanse archieven. Zijn majesteit bracht zijn laatste uren door met het smeken om vergeving voor zonden die hij in zulke vage termen beschreef, dat ik hun exacte aard niet kon begrijpen. Hij herhaalde voortdurend dat zij de waarheid hebben ontdekt en dat het koninklijke bloed vanaf het begin bevlekt was. Toen ik hem de laatste sacramenten probeerde te geven, greep hij mijn pols met verrassende kracht vast en fluisterde: Vader, ik ben nooit echt een man geweest. God heeft mij een monster gemaakt, en ik heb mijn monstruositeit omgezet in wraak op de wereld. Unink. Autopsiekamer Koninklijk Palace, Madrid. En toen kwam het moment van de autopsie, die macabere scène die ons verhaal opende. Dr. Francisco Mendes Alvaro en chirurgijn José Ribos Verbedoreta waren niet zomaar artsen die een routinematige procedure uitvoerden. Het waren archeologen die geheimen ontdekten, die de geschiedenis van de Bourbon-dynastie konden herschrijven. Wat zij vonden tijdens die gespannen uren in de autopsieruimte van het Koninklijk Paleis, was niet alleen een leek, maar de fysieke verklaring voor decennia van mysterie, geweld en huwelijkse tragedies. Het officiële medische rapport, waarvan wij tegenwoordig slechts fragmenten kennen, beschreef ernstige aangeboren misvormingen aan de geslachtsorganen van Fernando de VII. De medische tekst, geschreven in de technische taal van die tijd, vermeldde onvolledige ontwikkeling van de mannelijke voortplantingsorganen en anatomische afwijkingen die natuurlijke voortplanting uiterst onwaarschijnlijk, zo niet onmogelijk zouden maken. Nog verontrustender waren de verwijzingen naar oude, mogelijk zelf toegebrachte verwondingen en bewijzen van agressieve medische behandelingen met kwikhoudende stoffen. In tweede document, ontdekt in de persoonlijke archieven van Dr. Mendes Alvaro in de 20e eeuw, onthulde nog schokkerendere details. Blijkbaar had de koninklijke arts bewijzen gevonden dat Fernando de VII zijn eigen lichaam had onderworpen aan broedmedische procedures in een poging om zijn fysieke beperkingen te corrigeren. Uitgebreide littekens, chemische brandwonden en tekenen van primitieve operaties suggereerden dat de koning tientallen jaren in het geheim had geprobeerd zijn lichaam te transformeren tot iets dat kon voldoen aan de dynastieke verwachtingen die op hem drukten. De meest verwoestende ontdekking zat echter in een handgeschreven notitie, die werd aangetroffen tussen de persoonlijke documenten van Fernando,
verborgen in een geheim compartiment van zijn bureau. Het trillende handschrift, duidelijk geschreven tijdens zijn laatste levensdagen, bevatte een bekentenis die nooit aan het licht had mogen komen. Ik ben niet de vader van Isabella noch van Luisa Fernanda. Maria Cristina kent de waarheid, net als alle anderen. Zij wisten dat ik niet in staat was om hen kinderen te geven, maar de troon had erfgenamen nodig. Mogen God ons allen vergeven voor deze farce, die de dynastie in stand houdt ten koste van de waarheid. Deze bekentenis, indien authentiek, verklaarde niet alleen de verdachte sterfgevallen van de 3 eerste echtgenotes van Fernando, maar wierp ook verschrikkelijke twijfels op over de hele legitimiteit van de Spaanse opvolging. Isabella de VII, die de troon erfde op 3-jarige leeftijd, was mogelijk geen biologische dochter van de man die officieel haar vader was. De politieke implicaties waren zo explosief, dat de documenten onmiddellijk werden geclassificeerd als eeuwig staatsgeheim en werden verspreid over verschillende geheime archieven in Europa. Maar geheimen hebben een eigenaardige manier om door de generaties heen te sijpelen. Tijdens de jaren begonnen geruchten over de ware afkomst van Isabella de VII te circuleren onder de Europese koninklijke huizen. Prins Albert, echtgenoot van koningin Victoria van Engeland, vermeldde in privécorrespondentie dat de huwelijkse regelingen van het Spaanse hof zo onregelmatig waren geworden, dat de gehele legitimiteit van de regerende dynastie in twijfel werd getrokken. Evenzo deed Napoleon III van Frankrijk bedekte verwijzingen, in gesprekken die door zijn secretarissen werden vastgelegd, naar medische geheimen die de Spaanse Bourbons zouden kunnen destabiliseren, als ze openbaar zouden worden. Maria Cristina, die als regentes tijdens de minderjarigheid van Isabella de VI regeerde, leek zelf de verschrikkelijke last van deze geheimen te dragen. Verschillende tijdgenoten beschreven haar als een vrouw gekweld door schuldgevoelens en paranoia, voortdurend bezorgd over de mogelijkheid dat de waarheid over het vaderschap van haar dochters ontdekt zou worden. De hertog van Rivas, een van de weinigen die haar vertrouwen genoot, schreef in zijn memoires dat de koningin regentes had vertrouwd, dat ze geheimen droeg die niet alleen haar familie, maar de hele Spaanse monarchie konden vernietigen. En zo, terwijl de klokken van de basiliek van San Lorenzo de El Escorial loden voor de ziel van Fernando de VI, in die september van 1803, wisten de artsen die zijn meest intieme geheimen hadden ontdekt, dat ze kennis bij zich droegen die de fundamenten van de Europese monarchie kon doen wankelen. Ze verzegelden hun rapporten, bewaarden hun ontdekkingen en zwegen, zoals zoveel anderen tijdens het leven van de koning hadden gedaan. Maar geheimen, zoals slecht begraven lijken, hebben een eigenaardige neiging om weer boven te komen, wanneer we het minst verwachten. En de waarheid over Fernando de VI, hoe verontrustend ook, blijft ons leren dat achter elke tiran een gebroken mens kan schuilgaan, die wanhopig probeert zijn eigen wonden te verbergen, door nog grotere wonden toe te brengen aan de wereld om hem heen. In het verhaal van Fernando de VI vinden we niet alleen de biografie van een wrede koning, maar een diepe meditatie over de manieren waarop onze meest intieme beperkingen zich kunnen transformeren in politieke monstruositeiten, wanneer ze worden versterkt door absolute macht. Hij was misschien wel de laatste Europese monarch wiens persoonlijke geheimen zo verwoestend waren, dat ze letterlijk met hem moesten worden begraven, maar zelfs uit het graf bleven ze waarheden fluisteren, die alles uitdagen wat we dachten te weten over macht, legitimiteit en de diep fragiele aard van koninklijke autoriteit.